seconden hoor. Dan maar. En daar sta ik dan op IKC de Westerburgt. We hebben een hele tijd geen kind gezien in de school en ook niet bij de kinderopvang. Maar toen de deuren weer open gingen tijdens de coronacrisis, toen waren er kinderen in de noodopvang, kinderen in de opvang, schoolkinderen op het plein en langzaam wordt alles weer normaal. Vandaag zijn we bezig geweest om alles klaar te zetten voor maandag en jullie horen het misschien op de achtergrond, er is een muziekje. En dat is niet geheel toevallig, want zoals wij altijd doen op IKC de Westerburg starten we feestelijk. En hier heb ik voor u Rapaille, die met een muzikale bijdrage de nieuwe periode na de corona voor ons gaat openen. I'm a Cardigan man, a roving young fella. I've been easy and free. When you're drinking with me, I'm a man you will meet every day. I got acres of land, I got men at command. I got always a shilling to spare. Easy and free. When you're drinking with me, I'm a man you will meet every day. Hey! With brandy and wine, whatever your cost, I will pay. Oh, easy and free. When you're drinking with me, I'm a man you will meet every day. Well, I took out my gun with my dog. I went shoot around by the river, kill there anywhere. Oh, when you're drinking with me, I'm a man you will meet every day. Come on, hey! So come fill all your glasses with brandy and wine, whatever your cost, I will pay. Oh, easy and free. When you're drinking with me, I'm a man you will meet every day. So be easy and free. When you're drinking with me, I'm a man you won't meet every day.
Woutje. Proost. Proost. Wij gaan nu deze livestream helemaal in het Nederlands doen. Voor de mensen die uit Duitsland, we spreken kein Deutsch, het Nederlands. And if you used to me speaking English, I'm sorry, but I gotta speak Dutch. Deze livestream is speciaal voor de kinderen die aanstaande maandag naar school gaan. En wij hebben een motto, wat we net gezongen hebben in het laatste lied, dat is Be Easy and Free. En Be Easy and Free betekent zoiets, wees zorgeloos en vrij. Wat op dit moment wat lastiger is. Maar zoals jullie misschien hebben gemerkt, wij hebben het niet, als wij live gaan, als wij voor jullie optreden, hebben wij het niet over de zorgen die mensen hebben. Wij proberen wat zorgen weg te nemen. Want volgens mij horen ook muzikanten bij de vitale beroepen op dit moment. Alle entertainers en alle muzikanten, iedereen in de wereld die een beroep heeft dat artistiek is. Ik denk dat creativiteit op dit moment de beste manier is om waar dan ook doorheen te komen. Dus als je voor jezelf wil zorgen, maak muziek, ga naar buiten, beweeg veel, eet gezond. En dat proberen wij ook te doen. En wij willen gewoon tijdelijk dat jullie gewoon eventjes je zorgen vergeet. En wij gaan nu lesgeven in... Wij noemen het, we geven les in Rapalje. Wij geven les in Rapalje. En het volgende nummer, ja, dat gaat om een loowissel. We hebben maar 6 gaatjes. We proberen hier dus ook echt daadwerkelijk les te geven. Voor alle kinderen die nu naar ons kijken. Nou, deze heeft 6 gaatjes. Ze hebben ze in groot en klein. De kleine heet een pennywissel. Ofwel tinwissel. Een penny, dat kwam vroeger, waren dit dus eigenlijk heel veel mensen in Ierland die op straat zaten. En als mensen een penny, dus een muntstuk, een geldstuk van een cent, in een hoed gooiden, dan gingen ze een liedje spelen. En daar hebben ze nou een grote variant van. Dat is de lowwissel. En die klinkt als volgt. Ja, kan je meer naar deze dame, zeg maar. Ja, is er meer dan een penny? Ja, voor een euro, hè? Ik ben er even aan het voorbereiden. Ik leg het zo meteen uit. Ik leg zo meteen de gitoekje uit. Waarom ik dit doe. En wij proberen nu ook beelden aan onze livestream toe te voegen. Dus dit wordt het eerste projectje. Dus we zijn heel benieuwd of het allemaal lukt. En anders zie je gewoon ons de hele tijd.
Oké. 1,5 meter, jongens. Ik heb een extra lange kabel. Voor de tekensbaas. Ja. Mag ik even stemmen? Ik heb een buitenbeeld doen. Gelukkig heeft Willem nog een verhaaltje, dan heb ik al even tijd. Dan moet je het buitenbeeld doen. Het werd gezegd dat vroeger hoe de Keltische muziek is overgebracht tot elkaar. De Keltische stam accepteerde eigenlijk alleen maar mensen die dezelfde taal spraken. Het Gaelic waarschijnlijk. Dat is niet helemaal zeker, want mensen kwamen overal vandaan. Dus verschillende Keltische stammen waren door heel Azië en Europa verspreid. En zo is de muziek ook doorgegeven van jong op oud, van oud op jong, weer heen en weer. En, zo spelen wij dat, hè? Ja, zolang je meezingt mag je bij de Rapalje Clan, hè? Dat is heel makkelijk. Ja, eigenlijk wel. Ja, je hoeft alleen maar mee te zingen. Internationale taal, onder DA. Dus, Ik hoorde trouwens net dat de foto's, die waren van Ierland. Er waren vragen of het nou Schotland was of Ierland. Oh, Maar ja. ze waren van Ierland. jij hebt de foto's uitgezocht, toch? Ja, Of had je iets dit van was die? van Ierland. Nee, de volgende serie, als we gaan, het is een reis van Ierland naar Schotland, naar Nederland. Oh. Zo hebben we dat nu ingedeeld. Dus dit waren de foto's van Ierland. Oké. Galway. Galway! Oké. Why took a stroll on the old long wall? Hey! Nou, jullie. Why took a stroll on the old long wall? Holland. Why took a stroll on the old long wall? Holland. 1, 2, 3, hey!
Yes. I'm still in Galway. Zijn we in Ierland. Wij hadden ook beloofd om uit te leggen wat voor muziekinstrumenten we hebben. Er is één instrument wat je op een gegeven moment hier niet ziet, maar is er een camera die hier opgericht kan worden. Is namelijk onze tekens, William. Kun je me ze omdraaien richting de camera? Dan leg ik even uit wat het is. Het is namelijk onze tekensbas. En nou moet ik eerlijk zeggen dat we hebben ook een spiekbrief op de theekist. De spiekbrief. Maak het eerlijk makkelijk. En dit is het bovenblad van de theekist. En dit is eigenlijk waar het om gaat. Dit is eigenlijk het hele instrument, dit. Er hangt nog een briefje aan het museum. Kijk, het bewijs. Bovenblad, tekensblad. En hier staat een nummer op. En de tekensblad werkt heel makkelijk. Er is namelijk gewoon een gaatje hierin. Een gaatje. Daar gaat een stuk snaar doorheen. In dit geval is het een stuk bosmaaiendraad. Het is een stuk draad van een grasmaaier waar zo'n draadje ronddraait. En 3 mm dik. En dat gaat gewoon met een gaatje hierheen. Zo, daarheen, zo. En dan komt er een knoopje in en dan zet je het in een kist en dan trek je aan die stok en dan klaar. Zo simpel is het. En het nummer wat we zo meteen gaan spelen, zijn dit akkoorden van. En dat ga ik spelen op de gituki. En voor de gituki, je zag me net friemelen met dit dingetje en zo, dit ding. En dit kleine frummeltje had ik nodig om een bepaalde toon te kunnen halen op het instrument. Zonder handen. Kijk maar, zonder handen. Maar die heb ik niet altijd nodig, alleen bij het nummer wat we net eerder speelden. Ik leg het instrument snel uit. Nou is het een echte Ierse bouzouki gemaakt in Engeland. Een hele reis. En een bouzouki heeft 8 snaren, 4 dubbele snaren. En normale bouzouki's hebben een dubbele snaar daar, een dubbele snaar daar, een dubbele snaar daar. En een dubbele snaar, maar wij hebben een bas. Daar. En dat is een bassnaar die ervoor zorgt dat je ook echte bassen kunt horen. En dit is een stemming zoals een gitaar. Als je thuis gitaar speelt, dit is een D. Even zo. Dat zal ook het enige akkoord zijn wat je bekend voorkomt. E mineur, snap je? Ken je dit is E mineur. Wacht. Zo. En ja, het is D, G, B, E. Dus als je nog een keer muziekles hebt in deze school, D, G, B, E zijn de hoogst-klinkende snaren van een gitaar. Of dezelfde stemming als een Griekse bouzouki. Je krijgt echt iets te leren nou, hè? En de akkoorden die ik moet spelen staan hier. We hebben al een hele tijd niet gespeeld. We hebben de tijd niet gespeeld, jongens. Dit hebben we heel lang. En jij moet op een C-fluit spelen, hè? Kom eens. Het is een andere toonsoort. Ja. Mensen vroegen zelfs af wat de zwarte stickertjes waren. Nou, soms zijn ze niet helemaal zuiver. Dan maken we ze zuiver. Ja, een stemapparaat. Last night when I lay dreaming, pleasant days gone by, me my bells all rumbling, to island I did fly. I stepped aboard a vision, followed with the wind. Last I came to anchor right across a Spencer Hill. It'd been on the 23rd of June, day before the fair, where island sons and daughters crowd to sample there. The young, the old, the brave and the bold, the duties to fulfill. At the parish church in Cooley, a mile from Spencer Hill. Now I went to see my neighbors, to see what they would say. The old one being dead and gone, the young one turned to grey.
I met the tailor quickly. He's as bold as ever still. Sure he is to make my bridges when I lived at Spencer Hill. Me first and only love. She's as fair and any lady, as gentle as a dove. She wraps her arms around me, saying, Billy, I love you still. Oh, she's Mac, the farmer's daughter, and the pride of Spencer Hill. I dreamt I held and kissed her as in the days of yore. She said, Billy, you're only joking, as many the nights before. Oh, the cock, he crew in the morning, he crew up loud and shrill. I awoke in California, many miles from Spencer Hill. Dan wachten wij al vaak op applaus, maar dat komt dan heel erg indirect vaak. Maar daar hebben we een project voor. Daar Als hebben we we goed luisteren. Ja, we goed luisteren. Ja, een project. We hebben een project. Spelen we welk nummer voor of niet? Ja. Hebben wij ook een pauze Nee. voor de chats? Nee. Niet. Doen we aan het eind. Als we nog stroom, energie en tijd over hebben aan het einde, doen we aan het eind jullie vragen Ja, antwoorden. dat willen we spelen natuurlijk. Hè? Even kijken naar het schrift, toch? Ja, ik mag een trekzak spelen. Om een trekzak. Wil je nog uitleggen? Wil je weten wat het is, een trekzak? In goed Gronings, een tiedenpladder. Tiedenpladder. Hij kan hem wel mooi zeggen, of niet? Nee, joh. Niet? Oh, is het Gronings? Ja, mijn trekzak. Dit is is geen accordeon. Dit is een trekharmonica en dat is net als een mondharmonica. Heen en weer is anders. En nog meer? Oh ja, hier zijn de bassen. Kijk. Kijk. Dit is een beetje als een accordeon. Hier zijn bassen. En hier zijn de nootjes. Ik heb ook een knopje, mag ik ook indrukken af en toe. Maar ik weet niet precies wat die knop voor is. Knopaccordeon. Knoppen. Het is geen knopakkoord, nee William. Dat weet ik wel. Het is geen knop, het is een harmonica, of een melodion. Melodion, dat is ook een mooie naam daarvoor. En het is een soort mondharmonica. Het lijkt op een mondharmonica, maar ja, als ik dit doe, let op hoor. Lijkt op een mondharmonica. En ik doe bijna hetzelfde, behalve dat ik hier dan, nou ja, geen knopjes in druk. Het volgende deuntje heet Right of Man en Boys of Blue Hill. Ook een tijd niet gespeeld, jongens.
lekker dansen, lekker bewegen Heerlijk. thuis. Ja, een soort Ik heb aerobicles. hier al een keer op school voor mijn zoontjes klas. Die zit hier op school. Dit is je zoontjes klas. Dit is mijn zoontjes klas. Ah, kijk. Dus ik ben heel blij dat ik hier mag staan. En als je dan van dit hele rustige nummers spelen, zoals het volgende nummer, of hele wilde nummers, dan gaan de kinderen gaan dansen. En bij rustige nummers dan zitten ze heel rustig te luisteren. Zo ook het volgende nummer. Wij spelen Caledonia. Dat is het oude woord van... even het instrument pakken. Het oude woord voor Schotland. De Romeinen hebben het aan Schotland gegeven. En heel grappig, we spelen daarbij een Ierse doedelzak. Alien Pipes. Dat wordt ook gedaan trouwens in Braveheart. Dan zie je een doedelzak spelen en je hoort een Alien Pipe spelen. Dat is nog erger. Dus de instrumenten die worden best wel door elkaar heen gehaald. Het is een rietinstrument. Deze is eigenlijk gemaakt om binnen te spelen. Daarvoor is hij ontwikkeld. En in Ierland heb je dus eigenlijk in al die kroegjes, daar spelen ze heel veel sessies. Sessies zijn muzikanten die bij elkaar in een pub komen, in een kroeg dus eigenlijk, om daar muziek te maken. Zo ging dat vroeger en zo gaat het nog steeds. En wij spelen eigenlijk heel veel traditionals. Dat zijn gewoon zeg maar de oude liedjes die mond op mond doorgaan. En dan gaan we dus nu Caledonia spelen voor jullie. Wacht even. Ik was nog wat vergeten. Er zijn een heleboel mensen jarig en er is ons gevraagd dit nummer op te dragen aan alle jarigen. Ik heb ze opgeschreven. Harmke, Corrie, Annelies, allemaal gefeliciteerd. En veel plezier bij het kijken. Now I don't know if you can see changes that have come over me. In these few days I've been afraid that I might drift away. So I'm telling stories, singing songs, which made me think about where I come from. That's the reason why I seem so far away today. Let me tell you that I love you, and I think about you all the time. Caledonia, you're calling me, I'm going home. If I should become a stranger, you know, it will make me more than sad. Caledonia, you've been everything I ever had. Now I move and kept on moving through the points that I needed proving. Lost the friends I needed losing. I knew I was on my way. I kissed the ladies, left them crying. Stolen dreams, yes, there's no denying. I'm traveling hard with conscience flying somewhere in the wind. So let me tell you that I love you, and I think about you all the time. Caledonia, you're calling me, I'm going home. If I should become a stranger, you know, it will make me more than sad. Caledonia, you've been everything I ever had. Now I'm sitting here before the fire, the empty room, the farthest choir, the flames they could need
cannot hire, they waiting out their goal. But I'm steady thinking my way is clear, and I will know what to do tomorrow. When hands are shaking and kisses flow, then I will disappear. So let me tell you that I love you, and I think about you all the time. Caledonia, you're calling me, now I'm going home. If I should become a stranger, you know, it will make me more than sad. Caledonia, you've been everything I ever had. Ja, nieuwe cd, William. All About This. Focus. Ja, oeh. Ik ben gek op autofocus. Skull and Story is een cd van de Proclaimers. Nee, van de Paul, ja. Nee. Het staat op de cd van de Proclaimers. Die heb je daar Proclaimers? van gehoord. En wij hebben daar een andere versie van gemaakt. En onze cd daarna vernoemd. Skull and Story. En heeft een beetje een tintje van het verhaal van immigratie. Wat tegenwoordig heel erg actueel is natuurlijk. Op het moment staat wel alles stil met de immigratie volgens mij. Want niemand mag het land meer in en uit. Maar het is in het verleden tijd is altijd al zo geweest. Dat mensen van her en der aangereisd kwamen om te kijken hoe een andere cultuur was. Wat het te beleven was. Om een steentje bij te dragen. Of uit armoed. Zoals het nummer Spencer heel net vertegenwoordigde. Heel veel Ieren zijn naar Amerika gevlucht. Omdat er zo'n hongersnood was in Ierland. Dat de Ieren daar gewoon bij bosjes neervielen. Dat de wereld helemaal niet wist. Dat er zo'n enorme hongersnood aan was in Ierland. En niemand er aandacht heeft geschonken. Door de immigratie van heel veel mensen is natuurlijk de cultuur ook veranderd. Hè? Je kan in Schotland nou niet alleen maar gewoon haggis krijgen, maar ook lekkere pizza. Of kebab, of wat dan ook, fried marzipas. Dus alles kwam aanbouwen. Dat heeft soms wat negatief gevoel als er in één keer allemaal mensen in je land komen. Maar het draagt er ook een steentje bij aan het einde van de cultuur. Cultuur verandert. Het is mooi dat je mee kan delen aan andere cultuur en dat je daar niet voor op vakantie hoeft. Of niet aan. Skull and Story. Say Michael McGrody from West Donegal. You came to Glasgow with nothing at all. You fought your landlord, the African cause. Since you came to Glasgow with nothing at all. David and Caleb from Finney came. You were heading for New York, the leaks where you stayed. They have built a great business that benefits all.
since you came to this land with nothing at all. In Scotland's story I hear that he came from Gale and the Picts and the Angle and they, where all the Irishmen and Jews in grey. But their human story and were just the same. Now Joseph D'Angelo dreams of the day when Italian kids in the Grassmarket played, and they burned out the ships when the boys went to war. But old Joe's a big man and he forgave all. In Scotland's story I read that they came from Gale and the Picts and the Angle and they, where all the Chinese and Indian names, but their human story and were just the same. Now Christy McKay, how I learned of your name, how you travelled south from Delhi one day. You raised the whole family to 100 days sad, or the X on the line is instead of your name. In Scotland's story I told her they came from Gale and the Picts and the Angle and they, with a poor Irish girl who could not write her name. She's human and story and we're just the same. All through our stories the immigrants came from Gale and the Picts and the Angle and they, from Syria, Libya, or from the Ukraine. But they're human and story and we're just the same. Now your Scotland story is we're just the same. En de laatste deun die deed speelde op zijn doedelzak, waarbij heel veel luidsprekers geknapt zijn nou, is speciaal gemaakt als Nelson Mandela een bezoek bracht aan Glasgow in Schotland. Of niet aan? Icoon van de vrijheid. Icoon van de vrijheid. Ha! Dat is hem. Dit is hem. Nou, Dit is hem. doe nu eens aan deze kant van de microfoon. We hebben speciaal David aan de andere kant van de klaslokaal, die niet zo groot is. Aan de verkeerde kant van de microfoon is dat het niet zo hard is. Maar eigenlijk is hij wel harder. Ja, hij is veel. We weten eigenlijk ook niet. We hebben niet zo kunnen soundchecken. Dus we hopen dat je een gitoekie hebt gehoord. of een boterham. Maar ik weet zeker dat we de doedelzak hebben gehoord. Precies. Dit is de doedelzak. Je blaast er eigenlijk in. En doordat je blaast, komt hier die monotone geluid komt eruit. Er zitten van die rieten in. Ik zal het openmaken. Kijk eens eventjes. Tegenwoordig, vroeger was het van riet. Tegenwoordig is het allemaal veel moderner. Nou, hier blaas je dus in. En dan heb je hier... Kijk eens eventjes, kijk eens even. Kijk eens even. Werkt die autofocus hier ook bij? Ja, moet je hem voor je hoofd te houden. Precies. Gezicht herkennen. Hap, hap, hap. Dus dit is een riet waar je op speelt. Daar komt de harde klank vandaan. En die zachte klank, die komt uit de zak. En je hebt eigenlijk je moet proberen hem zo stabiel mogelijk te houden. Heel anders dan de Alien Pipe, want daar moet je juist heen en weer gaan met de druk om de goede tonen te halen. En hier heb je gewoon 1 octaaf, 1 chante. En lekker stabiel. Nu komen er trouwens beelden uit Schotland, uit Diep's privécollectie.
En ik weet niet hoe diep het voor elkaar heeft gekregen. Maar volgens mij heeft hij een heel mooie foto kunnen maken van iets wat in het water zat bij Loch Ness. Oh, ja, Dus echt? Ja. Als hij zijn zwembroek wil hebben. Dus ik ben echt benieuwd. Let maar op. Ik denk dat hij de foto heeft genomen van het Loch Ness monster. Echt? Echt waar. Maar goed. Wij verklappen niks. Het zijn maar een paar seconden. Ik ben heel benieuwd. Of je het herkent? Ga je echt hier staan spelen nou? Kun je niet in die kast? Nou, ik ga daarheen. David, hier. Dan sta ik zo alleen. Ja, David, hier kun je heen. Ja, niet goed.
positioneel. Ik hoop niet dat er nog zo een komt. Nee, we zijn er vanaf. Nee, nog één. Er is er nog één. Oh, ook nog, ja. Oh, nog één. Wat nou dan? Ja. Whisky in the jar. Whisky aan de kant. Aan de kant, whisky. Daar valt natuurlijk een heleboel over te vertellen. Whisky is natuurlijk ongeveer het nationaal drankmiddel van de Ieren en de Schotten. Maar het komt helemaal niet uit die contraien. De eerste destilleerprocessen begonnen eigenlijk in het Midden-Oosten en in China. Dat was het 3.000-4.000 jaar voor Christus. En tegen de tijd dat rond de geboorte van Christus, en na die tijd, toen waarschijnlijk de Heilige Oorlog begonnen en zo, is het recept door de Moren ongeveer meegenomen naar Spanje. Om hoe je alcohol distilleerde en zo. Volgens mij wisten in Europa nog niet eens wat snaps was. Borreltjes kennen ze er helemaal niet. Alleen maar lauw bier waarschijnlijk. En zo is het via Spanje ook in Schotland en Ierland terechtgekomen. Het proces om het alcohol te maken, het destilleren van alcohol. En de Schotten maakten iets van de mash, de Ieren, graan, maakten een soort brei van. En dat lieten ze gisten. En door de suikers in het graan werd het tot alcohol. Alcoholsuikers. En het werd dan gelagen in houten vaten. En immer weer gedestilleerd, tot het ongeveer soms tot 65% alcohol bevatte. Het woord whisky komt uit de oude Gaelic nog. Noemde het levenswater, de Ishgaba. En dat is verbasterd, Ishga, de whisky. Wat het nou is, whisky. Dan heb je heel verschillende soorten whisky. Daar kunnen we een keer een lezing over geven, maar niet nu. Beter drinken erin. Proost. Whisky in het jaar. Dan moet ik ook zelf beginnen ook nog. Als hij die kilt maar naar beneden laat. Ga je er iets over vertellen, weer over de kilt? Mag wel. We hebben eigen clan. Hoort er weer bij? Ja, staat op je lijstje. De McTrash Clan. De Polly clan. Ja, de kilt is ook niet helemaal bekend waardoor dat ontstaan is, de kilt eigenlijk überhaupt. Het is gewoon gemakkelijk iets wat je hem om kan slaan, terwijl je op reis bent. En je hebt direct een deken bij je, de belted plate. Ja. Maar van wanneer dat is, het schijnt helemaal niet zo oud te zijn. Mensen denken dat het heel oud is. De Tatars zijn ouder. Er zijn zelfs Tatars gevonden voor Christus in Mongolië en Rusland en zo. Dus, Nee, Marcel. dat willen we niet zien hoor. Dan lust je geen cola meer met een rietje. De meeste... Maar het woord kilt is een beetje waarschijnlijk afgeleid van het werkwoord to be kilted. Iets plooien, iets omslagen. Dus, het is een verhaal die niet helemaal... daar doen we even een gordijntje voor. Ik kan dan net achter het gordijn zo, dan is het gewoon kuis. Ja. Dus, Oké, Marcel wel aangekleed? Ja, wacht even. Okay, ja. Is hij weer decent? Ja. Decent? dat wil de kindertjes helemaal Oké, niet zien. nou. Ja, eerst weer netjes. Ja, dat wel eigenlijk. Hè? Well, gaan we beginnen zingen? Ja, begin maar gewoon. Well, as I was going over from God to Kerry Mountain, well, we Captain Farrell and his money he was counting. First produced me pistols, then she got me radio, then stand and deliver, for the devil he may take it, but Sherry back follow me daddy-o, back follow me daddy-o, the whiskey is a jar. I counted out his money, it made a pretty penny. Put it in his wallet, and I brought it home to Jenny. She signed me as she swore me, she never will betray me. But the devil get you, woman, and now it can't be easy. But Charlie, wake for me daddy-o, wake for me daddy-o, the whiskey in the jar. So I went out to my chamber and pronounced it Tigger's number. Then of gold and jewels and for sure was no wonder. Jenny, she turned me charges and filled it up with water. Then the Captain Farrell
shawty, wake for me, daddy-o, wake for me, daddy-o, the skinny chair. It was early in the morning, before I rose to trouble, up came a battlefield man, and I was Captain Farrell. But Jenny said to me charges, and stole away me labia. Couldn't shoot the water, so the prisoner I was taken. Shawty, wake for me, daddy-o, wake for me, daddy-o, the whiskey jar. Anyone can aim me, it's me brother in the army. If I can find a station, could be here in Carney. And if I'm gonna move it to the city of Kilkenny, I swear I'd take me dagger and I'd drive it deep in Jenny. Shawty, wake for me, daddy-o, wake for me, daddy-o, as whiskey is you. I'm a shawty, wake for me, daddy-o, wake for me, daddy-o, as whiskey is you. I'm a shawty, wake for me, daddy-o, wake for me, daddy-o. There's a whiskey in the jar. Oh yeah. Volgens mij beginnen we hier aan te wennen dit te doen. Wij zijn natuurlijk normaal gesproken gewend om optredens te doen voor heel veel mensen. Maar heel veel mensen zijn er nu aan die kant van de camera, aan de andere kant. En wij hebben ook liedjes in Nederlands. 2 nummers in Nederlands. Wij gaan nu naar Nederland. Gaan we nu vliegen? Wij gaan nu naar Nederland. Oeh, ik word altijd een beetje misselijk van het vliegtuig. Vorige week zaten we op een boot, dat ging lekker. We hebben meer livestreams, dus als je livestreams wilt zien, dan hebben we online heel wat te zien. Kan ik ondertussen verder met mijn aanbieding? Kijk hoor. Mogen wij nu nog niet zeggen, maar ik verklap graag al van alles. Kijk hoor. We gaan nou een liedje spelen over Amsterdam. Even kijken hoor, zo. Zo. Nou, hier komen we straks op terug. Ja, het is een les, dus ik wil eigenlijk wat op een bord schrijven, maar volgens mij is het een heel modern schoolbord. Geen idee hoe dit werkt, maar dat snap ik. Dat snap ik. Ja, modern. Het is een enorme touchscreen volgens mij dit. Is zo, hè? Een touchscreen hè dit. Het is gewoon een enorme iPad. Wauw, maar dit vind ik handiger. Laten we straks even zien wat ik daar opgeschreven heb. Het is nog een beetje ver weg. Het volgende nummer gaat over Amsterdam. En vorige week zaten we op een bootje. En wil je onze livestream zien, dan ga je gewoon naar rapalje.com. En daar kun je zien wat we allemaal doen. En wat voor optredens we altijd hebben. En dit nummer is een spannend verhaal in het Nederlands. En voor iedereen die mee wil zingen, inclusief wij onszelf vaak, al onze cd's hebben teksten, boekjes, waar de teksten in staan. En dat is, kijk, dit liedje gaan we spelen. Dit. De stad Amsterdam. Het is eigenlijk een liedje van tekst van Jacques Brel in het Frans, maar wij kunnen geen Frans. Tenminste, ik kan geen Frans. Dus we zingen het gewoon in het Nederlands. In de stad Amsterdam, waar de zeelieden lallen, tot de nachtmerries schallen, over oud Amsterdam. In de stad Amsterdam, waar de zeelieden dronken, en als een wimpel zo lam in de dokken gaan ronken. In de stad Amsterdam, waar de zeeman verzuipt, vol van bier en van gram, als de morgen ontluikt. En in de stad Amsterdam, waar de zeeman ontwaakt, als de warmte weer blaakt, over Dam, Rak en Dam.
in de stad Amsterdam, waar de zeelieden wikken, ze haringen slikken, bij de zaait uit de hand, van de hand in de tand. Smijten zij met hun knaken, en ze zullen hem raken als een kat in het dam. En ze stinken naar aal, in een blauwe truien, en ze stinken naar uien, en daarmee doen zij hun maal. En na de maal staan zij op, om een broek dicht te knopen, en dan gaan ze weer lopen, en het wordt in hun kop, in de stad Amsterdam. Waar de zeelieden zweren, en de meiden versieren, waar geen buik lekker klam, en ze draaien hun wals, als een wentelende zon, op de klank en vals van een accordeon. En zo rozen geeft, happen zij naar wat de lucht, tot opeens met een zucht de muziek het begeeft, minder van gewicht. Hoeden zij met wat spijt aan de Mokense meid, weer terug in het licht. Hey! En maar zuipen, en daar komt nog eens zuipen. Zuipen op het geluk van een hoer, van de wallen of van een hondensoer. Nou ja, van een stuk en van een ster in zichzelf. En een wulp heeft geschonken voor een gulden en elf. Wel zijn ze gedronken met hun wankelende lijven. Lozen zij dan drank en pissen zoals die kan op een ons oude lijven. In de stad Amsterdam, in de stad Amsterdam. In de stad Amsterdam, in de stad Amsterdam. Hey! We gaan door met Nederlands liedjes. We hebben een nummer speciaal voor jou, want wij missen ons publiek zo enorm. Wij spelen natuurlijk normaal gesproken voor publiek op podia, in theaters, op festivals. Dat is in een tijdje niet zo, maar we hebben mogelijkheden gevonden om heel erg veel met jullie in contact te zijn. Ten eerste natuurlijk door te livestreamen op zowel Vimeo, YouTube en Facebook tegelijkertijd. En ik denk dat heel veel van jullie ook Twitch hebben. Laten we volgende keer ook proberen een Twitch-account te nemen. Dan gaan we gewoon ook op Twitch livestreamen. En waarom ook niet? Het is allemaal mogelijk. Dus we zijn ook benieuwd aan het eind van deze livestream. Gaan we wat vragen beantwoorden. Dus we zijn benieuwd of je kijkt op onze homepage, op Facebook of op YouTube. En we gaan kijken wie de interessantste vraag heeft gesteld. En we gaan het antwoorden. Want wij willen graag bij jullie zijn. We willen heel graag dat jullie erbij zijn. Maandag zitten hier de kinderen in de klas. En we zijn blij dat mensen elkaar weer mogen ontmoeten. En wij willen ook heel graag jullie weer ontmoeten en zien bij je optredens. Daar hebben we een oplossing voor. Wij maken namelijk video's waarin je kunt meezingen. En deze keer draaien we het om. We gaan nou een liedje zingen en wij zingen straks met jullie mee. We proberen dat een beetje bij elkaar te krijgen nu. Dus het wordt helemaal live. Helemaal live, ja. Helemaal live. Jullie vanuit jullie televisie of scherm op ons scherm te krijgen. Ja, gaan we met en we jullie... gaan kijken of jullie hard genoeg meezingen. Precies, we zijn benieuwd. En kijk maar naar de beeldjes straks. Hoop dat het lukt. Als ik een goochelshow. Ja, ja, precies.
mag natuurlijk nu al meezingen. Nu? Ja, nu. Maar straks komt een belangrijk moment. Dan zingen wij internationaal. La la la, la la la, la la la. Uit volle borst. Wat zullen we drinken? 7 dagen lang, wat zullen we drinken? Wat een dorst, wat zullen we drinken? 7 dagen lang, wat zullen we drinken? Wat een dorst. Er is genoeg voor iedereen, dus drinken we samen. Laat maar aan, drinken we samen, nee niet alleen. Er is genoeg voor iedereen, dus drinken we samen. Laat maar aan, drinken we samen, nee niet alleen. Dit zullen wij werken, 7 dagen lang, zullen wij werken voor elkaar. Dit zullen wij werken, 7 dagen lang, zullen wij werken voor elkaar. Dan is er werk voor iedereen, dus werken we samen. 7 dagen lang werken we samen, nee niet alleen. Dan is er werk voor iedereen, dus werken we samen. 7 dagen lang werken we samen, nee niet alleen. Niemand weet hoe lang zullen wij vechten voor ons belang. Zullen wij vechten, niemand weet hoe lang zullen wij vechten voor ons belang. Voor het geluk van iedereen, dus vechten we samen. Want samen staan we sterk, vechten we samen. Nee, niet alleen. Voor het geluk van iedereen, dus vechten we samen. Samen staan we sterk, vechten we samen. Nee, niet alleen. Hier zullen wij eten, 7 dagen lang. Zullen wij eten, dus schrijf maar aan. Dit zullen wij eten, 7 dagen lang. Zullen wij eten, dus schrijf maar aan. Voor het genot van iedereen, dus eten we samen. Snij het wij maar aan, eten we samen. Dus schrijf maar aan. Voor het genot van iedereen, dus eten we samen. Snij het wij maar aan, eten we samen. Dus schrijf maar aan. Zingen, 7 versen lang is zullen wij zingen met elkaar. Zullen wij zingen, 7 versen lang zullen wij zingen met elkaar. Dit is een lied voor iedereen, dus zingen we samen. 7 versen lang zingen we samen, ik niet alleen. Dit is een lied voor iedereen, dus zingen we samen. 7 versen lang zingen wij samen, ik niet alleen. Dus wil ik vrijen, 7 nachten lang wil ik vrijen met mijn lief. Is wil ik vrijen, 7 nachten lang, is wil ik vrijen met mijn lief. Maar ik vrij niet met iedereen, dus vrij ik samen. 7 nachten lang vrij ik samen en met mijn lief alleen. En ik vrij niet met iedereen, dus vrij ik samen. 7 nachten lang vrij ik samen met mijn lief.
duurt ons te lang. Eerst zullen wij drinken. Oh, wat een Zo, we hebben nog een paar nummers, jullie. We voelen ons ook af welke batterij eerder leeg zou gaan. Dus in dit geval is het de gimbal. Maar ik heb iets speciaals voor jullie. We hebben namelijk een aanbieding straks. En kaartspelletjes. Oh, dat is een extra 3. Kun je gratis krijgen samen met 2 weggeefcd'tjes bij onze nieuwe cd. Ja, we hebben de aanbieding straks. Maar ik gebruik vooral het kaartje even om de camera weer te balanceren. Dus het is een extra kaart zo. Hop. Zo. En net zo lang door tot de camera weer goed hangt. Dit zijn allemaal kaartjes van ons nieuwe kaartspel. Kijk. En oh ja, er zijn ook hele bijzondere kaarten. Kijk, daar is hij. Daar is hij, ja. Zo, kijken. Ja, dan moet nog een beetje kijken. Oh, wie is dat? Wie is dat? Dat ben ik. Ah ja, we zijn een hele mooie vrouw. Dit is de mooiste kaart. Dit is de mooiste kaart. Dit is de mooiste kaart. Kijk. Hè? Ridder van de Westerburg. Ja, echt waar, de ridder van de Westerburg. Oh ja, kijk. En, koning William. Koning William de Walgelijke. Moeten we weer kaartjes opgeven hoor. Zo, voor mensen die willen weten hoe je een gimbal balanceert. Een heel pak een heel pak erop, denk ik. Nee, dat is goed. Wacht even hoor, volgens mij ben ik er. Ja, bijna. Okay. Oh, kijk eens even. Kijk, William. Kijk eens even weer. Koningin Emma. Ja, echt? Oh, dit is ook een hele mooie. Ja, dat valt wel tegen. Wat een stoere ridder. Oh, wacht. Hier, kijk. Daar. Als jullie willen weten waar die is. Daar is hij. Koning. Ja. We hebben nog eentje. En dit is natuurlijk het belangrijkste instrument van de dag. Prijsvraag. Wat is dit voor muziekinstrument? Volgens mij heb ik er nou wel genoeg. Volgens mij is het nou weer gebalanceerd. Zo. Zeg je? Wat, in beeld? De kaart, oké. Oh. Ja. Zo, nou, kijk. Wat hebben we nou? Oh ja, een speciaal liedje. Ja. Ja, leuk. Als je me kort houdt, want dat geloof van hem al zo lang. In de tijd dat ik vaak in Ierland was, kwam ik uit een café binnen, waar net een begrafenis aan de gang was. Die vrouw was een vrouw doodgegaan, die stond in de koffer, in het café. En ik kwam naar binnen met mijn gitaar. Er was geen muzikant daar. En er was een man die vroeg waar ik vandaan kwam. En ik zei, I'm from the Highlands of Holland. En hij, van de Highlands of Holland, zei, ja, dat is een joke. Ik zei, van Holland, the north. The very north of Holland. En zit met de camera aan, dan krijg je niet voor elkaar. Zo, ik weet niet voor hoeveel de 1000 euro's hier aan het ding hangt. En je moet de camera zelf vasthouden. Verschrikkelijk. En waar ik vandaan kom is behoorlijk vlak. Er is helemaal geen berg en heuveltje. Je hebt daar alleen de hondsrug. En toen heb ik het nummer geschreven. De Flatlands. Dat gaat eigenlijk over daar waar ik vandaan kom. Utrecht, Groningen. Hey! Bij jullie. 1, 2, 3. Hey! 1, 2, 3. Hey! Hey! 1, 2, 3. Hey! That's I am beyond the way. We come from the flatlands, those people say. It's all the way that's to make you all right tonight. Playing on the forces and the tunes of the night. I was born to be a singer, but I didn't give a damn. I had the first guitar, I reached the age of 10. The fingers where I played it, I really try hard. So couldn't be dancing feet when the music started. 'Cause there's in a place that I could rather be. Sing about this fucking life and peace on the day. So won't you come along, take a fire to me? Yeah. Well, sing about this fucking life and peace on the day. Time in trouble at my day in school. I'm working, jerking by the way and living by the rule. We wait until the bell ring and we go home straight. Picking up the instruments, getting really late. Now I like to dance with ladies and I've sang it all before. I drink loads of whiskeys and I drop it on the floor. And when the cab is driving home and I remember when the place that I'm going and the place that I'm in. 'Cause there's a place where I can be. Sing about
fucking life. So won't you come along and bring a pint to me? Well, let's sing about this fucking life in peace and harmony. Well, the night is coming to an end. The damn fancy bar. The crowd is going wild and they got to work on. You don't know where we're coming back. You'll be lucky, Jack. The barber rings the bell. He's been home beating that. Cause there's in the place. Ain't gonna be. Sing about his fucking life. So won't you come along and drink a pint to me? Yeah, yeah. Well, let's sing about his fucking life. In peace and harmony. Het is al zo'n herrie hier. Ik denk, ik demp mijn trommeltje gewoon even een beetje. Mijn trommelvlies. Mijn trommel fel. Wat hebben we? Laatste. Zo, we zijn bij het laatste nummer gekomen, maar voordat we dat gaan doen, wij zijn eigenlijk in Groningen beland bij ons Rapalje Zomervolkfestival. En daar hebben jullie net ook beelden van gezien. Dus ja, dat is een fantastisch festival voor ons. We organiseren het zelf. En wij hopen in de toekomst dat dat soort festivalen en de cultuur, ja, de hele cultuursector daarmee eigenlijk ook, ja, dat dat zo door blijft gaan. De vrijheid, het plezier, het muziek maken, hoe wij op een podium staan, hoe we tussen de mensen doorlopen, hoe alles eigenlijk gaat, willen wij in stand houden. En we zitten nu in een situatie dat dat dus niet kan. En we hopen dat in de toekomst dat weer wel gaat. Maar voordat het zover is, zijn er een heleboel bedrijven die leven van de entertainment. Zoals wij. Wij zijn muzikanten. Maar er zijn hele festivals, er zijn bedrijven omheen gezet. Je hebt natuurlijk muziekpodia, je hebt standhouders, je hebt cateraars. Die allemaal leven van dat ene moment in de zomer dat er een mooi festival is. Of dat er of meerdere evenementen. En er zijn dus eigenlijk heel veel mensen in dienst. En die proberen wij te ondersteunen met een project dat we hebben opgezet. Ja, donaties kun je via GoFundMe. Dat is help de cultuursector tegen COVID-19. Nou, via onze site staat er een link donatie. Daar zou je dus voor mensen die wij kennen, die nauw bij ons betrokken zijn, we kennen er een heleboel. Die proberen wij daarmee te helpen. En het geld gaat ook rechtstreeks naar deze organisaties. Voordat iedereen eigenlijk, zoals theaters, van alles op straat staan. En dat onze kinderen, en dat geldt eigenlijk voor alle kinderen, niet meer het meemaken wat wij vroeger hebben meegemaakt. Daarvoor is het.
Wat hebben we nog meer? Ja, we hebben nou een liedje nog. Ja. We hebben nog wat anders. We hebben kijk. Je mag ons ook doneren op onze website. Ja, precies. Dat is, kan ook. En dat gaat rechtstreeks naar ons. En dat is bij de stream. Kun je dat doen. En we hebben natuurlijk een aanbieding. Hou je mee vast, David? Ja, wat even hoor. Die wordt hier, de spelkaarten zo. Ja, spelkaarten. En dan krijg je die erbij. Die. En dan krijg je die erbij. En dan krijg je voor de prijs van die. Dus als je nou ons nieuwe album bestelt, als je nou dit bestelt, deze bestelt. En kijk, dit zijn wij. Hele mooie mannen. Oh, wat zijn ze mooi. Dus ons nieuwe album, Scotland Story. Als je die bestelt, krijg je er 2 extra weggeef-cd's noemen. Dit is onze donatie-cd. Die krijg je erbij, plus een spel kaarten. En die zijn straks te bestellen op onze website. We hebben er nog niet online staan, toch? Nee, nou ja, dat weet ik niet. Heb jij dat niet gedaan dan? Nee, ik heb hem nog niet online gedrukt. Dus we gaan dat zo meteen doen. Als de livestream voorbij is, maken wij eventjes een mooie foto. Die zetten we online. En daarmee kunnen jullie straks deze aanbieding bestellen. Ik heb dus goede haring gaan verkopen. Huh? Laatste liedje, jongens. Heel toepasselijk. Ja, jullie mogen meezingen. We hebben een project. En ook dat gaan we delen. De link staat in de... Wat zeg je nou ook weer? De link staat in de beschrijving. Is dat link? Is dat in Nederlands? Ja, Ja. vind ik wel. Tegenwoordig. De link staat in de beschrijving. Misschien klinkt het zo beter. Oké, van dit project. Je kunt meezingen en je kunt je video's insturen naar online@rapalje.com via WeTransfer.com. Maar David gaat het allemaal prima regelen voor jullie. Al die links en alles waar we het over hebben gehad, staat allemaal in de beschrijving in het Nederlands. Nee, David, in het Nederlands, hè? Dus ik heb nog wat te doen. Okay, precies, oké. I teach you to shoot to man's brain. All the way where we came from, you don't wanna know. I played with pints of lager and whiskey scotch non-stop. Boys just trucking down the way, go back to Donegal. 'Cause Home is where my friends are. and you are all part of me. I leave you with this song. Come and I go and trade a star. I say, oh, Miss where my friends are. You are all part of me. I leave you with this song. Come and I go and trade a star. Time and I'm just gonna hold it on. I don't care what you think, speed is rolling on. I went to the same ladies, I saw a lot of ladies, but none of them is as beautiful down in Donegal. 'Cause Home is where my friends are. and you are all part of me. I leave you with this song. Come and I go and trade a star. I say, oh, it's where my friends are. You are all part of me. I leave you with this song. Come and I go and trade a star. I can't get enough of the dance with them to me. Let's fall on the dance floor, okay? Or just moving on. I'm bringing till it fall down. Me also next to scare around in a bar in Rotterdam. Once I grabbed up Donegal. 'Cause It's where my friends are. and you're all part of me. I leave you with this song. Come and I go and trade a star. I say home is where my friends are. You are all part of me. I leave you with this song. Come and I go and trade a star. Don't try to. But I think I'm gonna leave you. Don't wanna sit in these joints watching years go by. Just sitting with a fatty on your ugly settee, watching soaps and doodle it all down in Donegal. But the barman rings the bell and announces to everybody here, "Hey, you got no homes to go to." Well, I still ain't got no home on this world anymore, and I'm just passing through.
So come on, put your hands up in the air and hold. And clap and take a deep breath and sing like, home is where me friends are. You are all part of me. I'll leave you with a song. I say, home is where me friends are. You are all part of me. I'll leave you with this song. Hey, come on, I ain't gonna try to stop me. Home is where me friends are. I'll leave you with this song. Say, home is where me friends are, and you're all part of me. I'll leave you with this song. Don't try to. En het project is als volgt. We hebben een bel nodig, of iets wat klinkt op een bel, wat lijkt op een bel. Je hoeft niet per se, net als David, te weten waar het klepeltje hangt. Als je een belletje op wil zoek laten naar de schoolbel. Precies. Maar ik was net te laat. Ik zag het, ja. Ze hebben hier gewoon zoomen, jongen. Ja, hij heeft een belletje horen luiden, maar weet niet waar het klepeltje... Maar we hebben hier dan jullie home is weer klappen nodig. En leuk hè, die autofocus. Dat interesseert mij toch niet. En klappen nodig, klappen. En aan het eind willen we heel graag... En dat vind ik nou eigenlijk een heel mooi project hier in deze school maandag in de klas. Met z'n allen klappen, applaus. Willen we graag opgenomen. Dus jullie juf pakt een telefoon. Dat vind ik eigenlijk ook. Ja, voorbeeld. want maandag mogen alle kinderen weer naar school. Precies. En dan gaan jullie allemaal in de klas. Pak je een telefoon en dan neem je op een bel. Probeer in de maat mee te klappen. Home is where me friends are. Aan het eind een applaus. En gejuich en gejoel en geram op de tafels. Jullie juf stuurt het op naar wetransfer.com. Naar online@rapalje.com. En dan heb ik weer heel veel werk om video's te knippen. Ik wil graag heel graag veel werk. Want ik zit alleen maar thuis in mijn home office. Ik heb een enorme studio. Zit ik helemaal alleen. Ja, want dat is eigenlijk een vraag van mensen. Wat doen wij om brood op de plank te krijgen? Ja, dat is dus op dit moment de alleen maar bakker doet wel. dit. Ja, en dat soort dingen. Nou, nu- Nee, hier verdienen wij niks aan. Dit is een aanbieding. Oh, we moeten even kijken op Wij- wat het kost. Wij hebben, dit is ons werk. Wij zijn eigenlijk gewoon muzikanten. We zijn normaal met z'n vieren, één is ziek. Dus we zijn eigenlijk met elkaar, zijn we hier gewoon altijd onderweg. En we hebben altijd heel veel lol. En het gaat nu even anders. €15. Kijk, zo vind ik het. Maar dat vinden we geen geld aan, want die aanbieding is namelijk belachelijk. Dus ons nieuwe album met 2 weggeef-cd's noemen we dat. Weggooi-cd's anders, want dan moeten ze kwijt. Plus een kaartspel online. En jij zet de link in op beschrijving, hè? Ja, we gaan er zo mee bezig. Precies, we hebben nog wat te doen. We werken hard. Zijn er meer vragen? Ja, zeker. Nou, kom op. Zeker. Wat dit? Vragen, William? Hoe spreek je boterham uit? Nou, dat doe ik Ik goed schrijf gezegd. het wel. Zoals ik net zei. Ja. Schrijf je het? Als de theaters weer open gaan, is de Als vraag, je Noord- gaan wij dan weer spelen in Als de je theaters? Noord-Ierland kost weer wat brengen. Dat lijkt mij logisch. Dat lijkt mij logisch. Zodra Engels. het weer open gaat, zijn wij van de partij. Want ja, eigenlijk doen wij niks anders. En dan vragen ze, hoe waren wij vroeger op school? Ah. Wij hadden deze vraag al voorzien, maar Ja, ik ik ook heb daar ook durven hoor. denken. Boran. Oh, zo schrijf je het. Uitspreekt die jullie schrijven. Nou ja, zo schrijf je het. Ja, dan wel. weet je toch niet hoe je het uitspreekt? Mag ik iets vertellen over mijn schooltijd van vroeger? Nee. Nee, Ik was een heel braaf ventje in geruit hempie. Echt? nee, wij willen niet dat jij wat Nou, vertelt. oh, Je ja, bent al ik- zo lang aan... Nee, Vertel vertel maar David- kort. ja. Maar een one-liner. Ik werd vroeger, toen ik op school zat, heel erg veel gepest. Nog steeds hoor. William pest wel eens. William was een van die jongens die andere jongens pesten. Eigenlijk vind ik het erger om iemand te pesten dan gepest te worden. Dus, en je ziet wat er van me terecht gekomen is. Dat zou ik ook zeggen als ik altijd gepest word. En ik heb vroeger heel erg gestotterd. Ik heb gestotterd. Ik had een beugeltje. Ik had zo'n buitenbordbeugel. Een bril. Pukkeltjes. Ik was dun. Ik was onhandig. Ik heb daar helaas niks aan kunnen veranderen, maar ik accepteer het nu en ik voel me nou prima. Dus dat is mijn tip aan jullie. Word je gepest, gewoon zijn wie je bent. En wie weet... Nee, wacht even. Nee, sowieso, je mag niet pesten.
Nee. En daar hebben ze nu Nee. gelukkig Hebben ze wat- verschillende petten voor. Hebben ze wat voor, hè? En ja, zeker. Toen zeker. ik vroeger Dus, niet. Maar Nee. dat vinden wij sowieso, als Nee. Rapalje zijn er sowieso Mag helemaal niet pesten. leuk. Anders word je net als wij. Nee, ook niet. Maar je noemt dat gewoon natuurlijke selectie, hoor. Als je er niet tegen kan, dan hoort je er gewoon niet bij. Weg. William kon niet zo goed leren. William, kom eens even hier over school. Kom eens even, eerlijk. Hoezo kon hij niet goed leren? Hoe kom je daarbij? Jawel, Willem kon heel goed leren vroeger. Echt Ja. wel. Wij doen even Ja. de volgende vraag voordat het hier uit de hand Ik loopt. ben van school afgegaan omdat ik geen zin meer in had. En ik wou graag muzikant worden. Oké, ik heb mijn school wel afgemaakt en daarna ben ik muzikant geworden, dus dat gaat hartstikke goed. David, Oké. heb jij gestudeerd, David? Nee. Elektrotechniek. Kijk eens aan. En daarom hebben we ook heel veel elektronische apparaten die wel vaak gerepareerd worden. Dus dat is... Mijn telefoon is een goed voorbeeld, die is meestal stuk dan heel. Waar is je Nee, telefoon, David? dit is niet mijn telefoon. David, hoe gaat het met je telefoon? David heeft elektrotechniek gestudeerd. Je kunt zien wat van ons terechtgekomen is. Oh, wacht Hij even. heeft hem zelf Oh. gerepareerd. En ik kan hem niet bereiken. Hij is niet bereikbaar. Doet hij het weer? Tuurlijk. Zelf? Dus als je telefoon Kijk, gerepareerd dit wil is hebben... gewoon een helemaal heel beeldschermpje. De achterkant die moet nog even vervangen worden. Precies. Oké. Hoe kwamen jullie op het idee om muziek te maken? Nou, eigenlijk was het... ik zag het via mijn vader. Mijn vader komt uit Schotland. En ja, ze zochten doedelzakspelers in Groningen. Dus ben ik samen met mijn broertje Danny... zijn wij erheen gegaan. En sindsdien spelen wij doedelzak. En ik heb nog een broertje, Michael, die speelt ook doedelzak. En we hebben nog een broertje, die heet Chris. En die speelt de Schotse drom. Dus ja, dat is al in 1992. Dus heel veel jaar geleden. En ik ben muziek gaan spelen omdat ik geen zin aan school had. En ik ben muziek gaan spelen omdat ik graag een vriendinnetje wou. Ik speelde gitaar bij een kampvuur. Is ook niet gelukt, Heel, hoor. zo niet gelukt. Nee. Ik heb wel voor gezorgd dat heel veel andere mensen verliefd werden op elkaar door muziek te spelen. Eigenlijk ben ik nu muziek gaan maken om mensen met elkaar te verbinden. Want de eerste keer dat ik bij een kampvuur zat om een meisje te versieren met mijn gitaar en mijn liedjes, kwam naast het leuke meisje wat ik had uitgenodigd een leuke jongen zitten. En die hebben elkaar kusjes gegeven. Dat is ook bevredigend. Ja, eigenlijk is het ook mooi. Ik was er echt best... Uiteindelijk kon ik daarmee leven en vond ik het eigenlijk mooi. En nu heb ik daar mijn beroep van gemaakt. Nu was het zo. Voor welke leeftijdsgroep is deze livestream eigenlijk bedoeld? Oh. Dat, voorheen, tot de hele stream, was het denk ik voor alle leeftijden. En in het laatste stukje, nou die knippen we er wel af. Ja. Oké. Wat knippen eruit? De C in het Alle kaartspel. leeftijden. De C in het kaartspel. Ja, leg maar Daar eens hebben even we uit. die. Alle leeftijden hoor. Dat is, zoek hem op. Je hebt hem al? Dat is een ridder. En Marcel, daar weet jij... Daar staat die Ja, C voor dan. ik kan het uitleggen. Daar staat die C voor dan. Chevalier. Chevalier is Frans, hè? Oh, cavalier. Cavalier. Caballero. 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 Dat is Spaans, caballero. Ja, dat betekent ridder. En een ridder, even de volgorde. Kijk, ridder. We hebben de ridder. Dit zijn de ridders. We hebben nog een ridder. En in het oude kaartspel van vroeger zaten ridders. Mag ik ook een boer van jou? Ridder? Ja? Een boer en een vrouw. En koning. Een boer en vrouw. De vrouw staat hier, hè? Nee, maar jij maar even de volgorde. Ik even kijken hoor. De boer, de koning, de ridder en een vrouw. Ik wil graag één vrouw van u. Dankjewel. Oh ja. Kijk eens even, een mooie vrouw. Een hele mooie. Dat is David. Nou, dit was vroeger de volgorde. Die Boer, kikker, dat is David. vrouw, wacht even. Boer, ridder. Nou ja, ergens een volgorde. Maar nou, wat hebben ze nog gedaan? Ze hebben in Zuid-Europa hebben ze de vrouw uit het spel gehaald. In Spanje en in Italië. En dit is een Spaans of Italiaans kaartspel. Dat zijn de boer, de koning en de ridder, de mannen. In Frankrijk hebben ze het anders gedaan. Dan hebben ze de koning, de ridder eruit gehaald en de vrouw erin gelaten. Want de Fransen houden van vrouwen, net als wij in het noorden van Europa. En daarom heb je 2 verschillende kaartspellen in Europa. Met en zonder ridder. Maar je kunt ook spelletjes spelen met ridder, hoor. Het spelletje wordt een beetje anders. Dus wat dat betreft maakt het niet zoveel uit. Maakt het minder aantrekkelijk. Ja. Dan hebben wij eigenlijk bijna alle vragen gehad. Kijk, dit is dus een fluitje. Die kost misschien maar €5. Ik denk het. Hè? Ik Dat zou zijn er de geen goedkoopste. €5 meer voor geven, hoor. Ik ook niet. Maar ik heb hem speciaal genomen, inclusief het groene bekertje, omdat het... Kate heeft vandaag zijn hele outfit in het groen, dus dit is heel mooi bijpassend. Ik ben net een kikker. Ja. Een soort St. Patrick's Day. Zijn er nog vragen, David? Hebben we nog vragen? Nou, er zijn er heel veel, maar voor mij zijn we er wel een beetje doorheen. Ja. Ja.
En ook een beetje afronden. Ja. Hé, oma Geert woont naast David. Hey, dat is David, leuk. jij dat gaat is afronden leuk. en een mooie eindje aan breien. Ga je kijken hoe de stream uitgaat, want het is altijd een dingetje bij ons, hè? Oké. Oké. Dank jullie wel voor het kijken. Willen jullie meer informatie over ons, dan vind je dat natuurlijk op rapalje.com. Wil je een donatie geven aan ons, dan kan dat. Aan festivals of andere mensen kan dat. Wil je gebruik maken van zeg maar onze aanbieding? Nou, alles kan bij ons. En ik wens jullie een hele fijne schooljaar nog. Het laatste stukje dat maandag gaat beginnen. En allemaal lief zijn voor de leraren en leraressen. Want die hebben het al zwaar genoeg gehad.